kunnen heel weinig activiteiten. Kist nou het hele vanaf maart al organiseren in het dorp samen met de bewoners. Dus we hebben bedacht, we gaan voor de Christ gaan we het dorp helemaal mooi verlichten. En toen kwamen er een paar dorpsbewoners bij ons en die zeiden van, goh, het is ook wel leuk om een puzzeltocht het dorp in te organiseren. Elke keer zetten wij een autopuzzeltocht uit in hier. Dit jaar hebben we dus de wandelpuzzeltocht die we hadden van het dwarsbelang. Die we graag het dorp in het licht zetten. En toen hebben we in samenspraak met het dwarsbelang dan zetten wij een mooie wandelpuzzeltocht uit. Die de hele bevolking van hier om het samen te zeggen danken. We gaan een koffiepuntje hebben we erin in het kerk achter mij. Daar kun je erheen, dan krijg je een bakje koffie. En dan kun je correct even een blik in het kerken werpen en dan gaan ze weer verder. En op het einde hebben we nog een heel mooi idealistisch plakje hier in hier. Daar krijg je een glaasje glühwein. Ik denk dat we bijna alle stressjes van hier wel beroekt hebben. En 15 vragen. En de route maar duidelijk wezen en de vragen zijn wat moeilijker. Ja, ik vind het een heel leuk initiatief. In deze tijd is het natuurlijk moeilijk om wat leuke dingen te doen. Je kent het volle meer, maar dit is mooi boeten. Je kan afstand houden, dus ja, dan is het leuk dat je toch nog wat leuks hebt. Ja, dit is hartstikke mooi versierd natuurlijk, dus dat maakt het tochtje wel veel leuk. Ja, iedereen had het prachtig mooi versierd, dus dat is al heel schitterend mooi om te zien. Dus en mooie muziek en de rest hebben we nog bezien. Wij verwachten dat toch wel 70-80% van de dorp deze route even in gaat. Want ik denk dat de mensen wel heel graag doen willen. Nog wat samenhorigheid en gezellig voor iedereen te maken en dat er toch wat met z'n allen wat lang in.